Het is donderdag 4 augustus. Hartelijk welkom bij Rijnmond Nieuws. Rotterdamse studentenhuizen voor statushouders. Jonge dieren in het nieuws, tapier geboren in Blijdorp en de visarend in de Biesbos vliegt uit. En Rotterdamse boot maakt zich op voor Gay Pride. In ieder geval kort het weer, Ed Aldus. Vanuit de weerkamer in Barendrecht heb ik voor u de weersverwachting. En die ziet er voor vrijdag wisselend uit. In de ochtend nog kans op een bui. In de loop van de middag komt de zon vaker tevoorschijn. Dan blijft het ook overal droog. Er waait een matige westen tot noordwestenwind. En het wordt 's middags ongeveer 21 graden. Stadswonen Rotterdam gaat de komende tijd 65 jongere vluchtelingen die statushouder zijn plaatsen in studentenwoningen. Studenten wordt gevraagd of ze een statushouder als medebewoner willen. Stadswonen probeert voor hen een geschikte kandidaat te vinden. Op die manier zijn er sinds mei al 20 vluchtelingen geplaatst. Het is geen vrije keuze geweest voor Stadswonen. Elke woningcorporatie krijgt de opdracht om een aantal statushouders te huisvesten. Maar het vastgoedbeheerbedrijf wil wel de juiste mensen op de juiste plek. We kijken wat de vooropleiding is, wat de ambitie is en wat hun toekomstdromen zijn en hoe ze die waar willen maken. En wij kijken of er een gereden en gerichte kans is op het daadwerkelijk opstarten van een studie. En die plaatsen we in studentenpanden, maar van de jongens die weliswaar een bepaald vooropleiding hebben, die komen dan in aanmerking voor een algemeen jongerenpand. De statushouders die nu onderdak krijgen zijn nog bezig met hun inburgering en kunnen pas volgend jaar aan een opleiding beginnen. Ze worden daarin begeleid door vluchtelingenwerk. Mede kamerbewoners kunnen ze wegwijzen in de stad maken. Vooraf krijgen ze ook te horen hoe het er in jongerenhuizen aan toe gaat. Dat je dus in een gemeenschappelijk de badkamer, de keuken en deelt. En dat betekent dus dat je huisgenoot in zijn onderbroekie aan het aanrecht staat. Dat betekent dat er visite kan zijn. Maar dat betekent bijvoorbeeld ook dat er bijvoorbeeld drank kan worden gedronken terwijl je misschien zelf moslim bent. Ja, absoluut. En dat vertellen we ze hier al. Een kleine rondgang langs een paar complexen in de stad leert dat studenten openstaan voor het idee. Ik vind dat zeker een goed idee. Ik denk dat het voor iemand die waarschijnlijk nu in een AZC zit of ergens anders, dat hij deel kan nemen in een gewoon huis. En voor zijn sociale gebeuren dat het beter is dat hij gewoon deel kan nemen in de maatschappij en een normaal huis. Op welke verdieping zit jij? Op de tweede verdieping. Dat is waar die kratten staan, hè? Dat is waar die kratten staan, ja. Die zijn van de afgelopen weken. Ja, we wonen met z'n vijven, dus het gaat, het is gezellig bij ons thuis. Als het nou een niet-drinker is? Geen probleem. We hebben toevallig iemand die niet drinkt bij ons. Maar dat gaat gewoon prima, dat gaat prima op bij elkaar. Voor het eerst is in 18 jaar in Diergaarde-Blijdorp een Maleise tapier geboren. De geboorte van de baby tapier met zijn gestreepte vacht was te zien via de webcams van Blijdorp. Het is een mannetje en het lijkt allemaal helemaal goed te gaan met hem. Tapiers zijn hoefdieren met een kort slurfje. Het is een bedreigde diersoort. En er was meer heugelijk dierennieuws. De jonge visarend in de Biesbos is uitgevlogen. Het visarendjong dat 2 maanden geleden in de Biesbos werd geboren, was het eerste ooit in Nederland. Sinds ruim een week werd gespannen uitgekeken naar het uitvliegen van het jong, maar hij nam er de tijd voor. Vanmorgen filmde boswachter Thomas van der Es deze vliegoefeningen, waarna de vogel enkele uren later echt het nest verliet. Ja, net een kwartiertje geleden is de jonge vogel een rondje gaan vliegen boven het nest en is die uit het nest vertrokken. Hij heeft het verlaten en hij zit in de boom daarnaast. Hij heeft 2 mooie rondjes gevlogen. Rotterdam neemt bezit van Amsterdamse wateren. Een boot van Homocafé De Regenboog vaart zaterdag mee met de vermaarde Canal Parade. De boot vaart praktisch vooraan en de opvarenden zijn vast van plan er een groot feest van te maken. Rotterdam toont al jaren smoel tijdens de Gay Pride in Amsterdam. En aanstaande zaterdag is het weer zover. Homocafé De Regenboog vaart als 5e boot mee in de parade. Wij hebben gewoon 200 opvarenden, gigantische gezellige muziek, hysterische decoratie. En wij slepen iedereen aan de kaders, op de bootjes, alles mee in ons feest. Dit jaar hebben we niet echt een thema gekozen, maar we hebben voor kleuren gekozen. Dus we hebben fel roze en dat krijgt alleen Karin. En dat zit wel in de banners rondom, dus die kleur komt wel terug. En we hebben kobaltblauw en paars. Dus alle opvarenden mogen aantrekken wat ze willen. Als het maar kobaltblauw of paars is.
De boot van de Rotterdamse feestbeesten moet groots en spectaculair zijn. Dus kies je voor een boegbeeld van formaat. En weet je wie dat is? Ja, toen kwamen we eigenlijk al heel snel bij Karen Bloemen uit. Ik mag op jullie boot, de regenboogboot. Dus het wordt helemaal te gek, het wordt feest. Ze kan zich heel erg vinden in ons concept van boot. En dat is één groot feest en hysterie. Groot paillette Karen Bloemen in het helemaal het felroze die er bovenuit steekt. Dit is het. Het idee achter de Gay Pride is om meer tolerantie te kweken voor homo's, lesbiennes, transgenders en biseksuelen. Maar juist in deze tijd van aanslagen staat die vrijheid onder druk. Daar moet je gewoon scheid aan hebben. En daar moet je gewoon, het kan overal gebeuren. En dit, ja, als je hierdoor laat onderdrukken, ja, wat ga je dan nog wel doen? Feest vieren, dat is wat ze gaan doen. Let dus komende zaterdag op nummer 5, de Rotterdamboot. En zometeen in Rijnmond Nieuws. Melk rechtstreeks van de koe, dat haal je uit een automaat in Nieuw-Lekkerland. Rotterdamse mode met een Turks tintje. Dat is wat de in Rotterdam geboren Ebru Durmaz voor haar eerste kledingcollectie heeft bedacht. Volgende maand komt haar collectie uit en voor haar ontwerpen maakt ze gebruik van de eeuwenoude Turkse traditie van het marmeren. Wat in het Turks weer Ebru heet. Van huis uit is de 33-jarige Ebru kunstenares. Maar toen ze vorig jaar in haar eigen ontworpen jurk naar Milaan ging, kreeg ze zoveel lovende woorden dat ze besloot haar eigen kledinglijn te ontwikkelen. Het wordt een mix. Oosters meets Westers. De kunstvorm is Turks. Dat is al heel oud. Dat is een eeuwenoude kunstvorm. Deze oude kunstvorm gebruikte haar moeder al. Zij was er zo dol op dat ze haar dochter ernaar vernoemde. De Ebru-techniek bestaat uit het spatten van verf in een bad water. Oorspronkelijk veel gebruikt op papier, maar Ebru gebruikt het om haar eigen stoffen te bewerken. Op stof is het wat lastiger dan op papier, want papier is vaak kleinere bakken. En stof wil je toch wat meer mee kunnen doen dan een klein lapje. Dus dat doen we in deze grote bak, dus dat is onwijs groot. Dat moet vaak met z'n tweeën of drieën. Dan hou je het vast en dan leg je het in één keer op en dat neemt als het ware in één keer het printje op. En dan krijg je het hier op de stof, krijg je het in één keer erop, ja. En nu komt de droom van deze fashionista dan echt uit. Ja, jasjes en broekpakken en jurken en het wordt net een snoepwinkel, ben ik bang straks. Nou, dan ben ik eigenlijk alleen nog maar benieuwd naar hoeveel die mooie rook daar moet kosten. Ja, nou ja, het is geen H&M-prijzen, obviously, maar het wordt wel betaalbaar, maar wel, hoe zal ik dat noemen? Ja, hoe zeg je dat? Duur? Nou, eigenlijk niet. Want je hebt een item die waarschijnlijk veel langer meegaat, want het is kwaliteit. Dus het is duurzaam. De politie heeft foto's op internet gezet van 3 mannen die worden gezocht in verband met de bestorming van een Turkse moskee in Dordrecht. Dat was eind juni. Er zijn al 3 verdachten opgepakt, maar de politie is nog op zoek naar deze 3. Bij de bestorming van de Hagia Sophia moskee aan de Merwedestraat sloeg een groep mensen in een paar minuten de boel kort en klein. De aanval volgde op een steen door de ruit bij een Dordts gezin dat een Koerdische vlag voor het raam had gehangen. Melk is goed voor elk. Zeker in Nieuw-Lekkerland hebben ze die spreuk goed in de oren geknoopt. Bij boer Kees is sinds kort een melktap langs de weg te vinden. Wie een euro in de automaat gooit, krijgt een liter verse melk. Met de melktap wil boer Kees laten zien dat de echte witte motor niet uit de supermarkt komt, maar uit de koe. Verser kan het bijna niet. De melk uit de melktap in Nieuw-Lekkerland komt rechtstreeks uit de koe. En waarom haalt u het nou niet gewoon in de supermarkt? Nou, deze is lekkerder. Is het zo? Verse melk is altijd lekkerder. Hier op het land van boer Kees lopen 90 melkkoeien. Nummer 91 zag vanmorgen het levenslicht. Met de lage melkprijzen van de afgelopen jaren kan boer Kees elk zakcentje gebruiken. Een euro per liter Nieuw-Lekkerlandse melk is niet heel goedkoop, maar volgens de boer is het wel lekkerder. Dit is echte melk. Wij noemen dat rauwe melk, rauwe koemelk. Dus er is niks uitgehaald, niks aan toegevoegd. Puur natuur. Puur natuur, echte melk.
Boerin Hetty komt op het idee om melk langs de weg te verkopen als een andere melkboer in de buurt stopt met de verkoop. De keuze valt op een automaat, zodat ze niet zelf in de winkel hoeft te staan. De eerste reacties zijn lovend. Lekker, nostalgisch van vroeger. Mensen die teruggaan naar vroeger toen ze naar de boer gingen om melk te halen. En het nu op deze manier eigenlijk heel leuk vinden om dat nog eens te doen. Ja, dat mag dan wel puur natuur en nostalgisch lekker zijn. Toch gaat melk is goed voor elk hier niet voor iedereen op. Mensen met een verminderde weerstand, die raden wij het aan om te verhitten. Om elk risico uit te sluiten. En de nieuwste aanwinst van boer Kees maakt het goed, maar melk geven zal hij niet. Het is namelijk geen koe, maar een stier. Over een jaar gaat hij naar de slacht. Twee dagen voor de start van de competitie heeft Excelsior er weer een speler bij. Het is een Braziliaanse Italiaan uit Portugal. En dat vraagt om uitleg, Frank Stout. Ja, zijn volledige naam is Argus Suarez Bordignon, maar we gaan hem gewoon Argus noemen. Wel zo makkelijk, hè, in die voetballerij. Er zit wel een opmerkelijk verhaal achter deze jongen. Die speelde vorig seizoen nog bij Sporting Braga in Portugal. Daar huurt Excelsior hem ook een jaartje van. En hij speelde zelfs Europa League voetbal. En in nog verder verleden zelfs Champions League voetbal met Maribor. En nu gaat hij onder in de kelder van de Eredivisie spelen. Ja, wat kun je verwachten? Een typisch centrale verdediger, agressief, sterk in duel. Linkspoot, dus dat is ook wel prettig, aan de linkerkant spelen. Dus een verdediger. Is het een Portugese sloper of kan hij ook aardig voetballen? Nou, we hebben hem gehaald om te verdedigen, maar het is geen onaardige voetballer. Nou, hij heeft bij Maribor gespeeld. Nou, dat is een ploeg waar hij een aantal jaren kampioen is geworden. Champions League gespeeld heeft, Europa League gespeeld heeft. Is je naar Braga gegaan, dan kun je ook al stellen van waarom ga je van Champions League spelen, waarom ga je naar een ploeg die alleen Europees voetbal speelt, dus Europa League speelt. Nou ja, dat zijn ambities van de speler die in een ander land wil presteren. Dus een Braziliaan spreekt de taal, nou, die gaat daar naartoe en zo moet je deze stap ook zien. Een jaar naar Nederland, een andere cultuur, spelen en je weer in de kijker spelen. En van daaruit kun je misschien weer naar een niveau hoger. Nou, dat betekent, als dat gebeurt, dan betekent dat het goed is voor Excelsior. Goed is voor de speler, maar bovenal goed is voor Excelsior. Tegen Twente is deze speler nog niet bij. En dat geldt ook voor de spits naar wie Excelsior nog altijd op zoek is. En die ook nog altijd niet is gevonden. En dan FC Dordrecht, Frank. Dat opent morgen het seizoen in de eerste divisie met een thuiswedstrijd tegen FC Os. Wat is het laatste nieuws vanaf de Krommendijk? Ja, mooi nieuws. Want Mabouna Amavor kan weer gaan spelen. En daar zijn ze vooral in Dordrecht heel erg blij mee. Want die Amavor, dat moet een van de sterke houders van dit seizoen worden. Aan het begin van de afsluitende training loopt Mabouna Amavor nog apart van de groep met de hersteltrainer. Maar later sluit hij aan bij de rest van het team die hard aan het trainen is op hoekschoppen. Voor trainer Gerard Nooyer was het een lastige voorbereiding met een komen en gaan van diverse proefspelers. Ja, er zijn veel spelers wel gekomen, niet gekomen. Maar oké, dat is inherent als je bij Dordrecht bent. Dan kunnen we elk jaar hetzelfde vertellen. Maar... ja, kijk, de vraag of we klaar voor zijn, ja, dat zien we morgen na de wedstrijd tegen FC Os. Normaal gesproken speel met Dordrecht wel bij de eerste acht natuurlijk. Oké, we hebben nu doelstelling handhaving. Dus dat betekent dat we deze wedstrijd gewoon moeten winnen. Heel simpel. En dit verhaal gaat nog wel even door. Zo is het nieuws over de Finse middenvelder Glenn Camara, die afwezig was op de training. Maandag krijgt Dordrecht uitsluitsel of Arsenal hem op huurbasis aan de Krommendijk gaat stallen. De wedstrijd tussen Dordrecht en Os die is vanaf 8 uur te volgen via een livestream op onze website Rijnmond.nl. En morgen weer FC Rijnmond. Etienne Verhoef nog steeds de presentator op vrijdag. Jan-Dirk Stout is vervangen door Geert ten Oude. In het midden zit Martijn Krabbedam, dus zeker kijken. Dankjewel, Frank Stout. Daarmee zijn we aan het einde gekomen van Rijnmond Nieuws voor vandaag. Straks in onze serie 7 minuten, deze week over vakantie. Op de Zuid-Hollandse eilanden kunnen ze de toeristenstroom makkelijk aan. We zijn bij het RTM Museum. Dat is het museum van de oude eilandentram die vanaf 1898 tot 1966 in feite het vervoer op de eilanden heeft geregeld. Dat is straks in 7 minuten. Meer nieuws is te vinden op onze website rijnmond.nl. Nog een heel mooie dag verder. Dag!